In 1997 brachten de Spice Girls een film uit genaamd Spice World, met daarin grote hits als Spice Up Your Life en Wannabe. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever, friendship never ends. Wat zijn jouw leukste herinneringen aan 25 jaar Spice World? Wannabe in the Spice Girls, dat is natuurlijk een made song. Dat iedereen hem meet zal ook nog, Macarena. En dan, dan flippen die dames helemaal los. Dat kennen ze wel een uit. Jongen ook kent Wannabe Spice Girls. Dat, ja, jo, dat blijft gewoon. Leuk. Dus elk meisje toen kon zich wel identificeren met één van die vijf. Ja. En dat vond ik er wel heel sterk aan. Het was een meidengroep, ja. Nee. Was niet zo mijn ding, laat zo zeggen. Nee, ik heb er niks mee. Spice Girls, dan denk ik aan Mel C, Sporty Spice. Dat zijn vooral mijn herinneringen aan Spice Girls. Ja. Ja, ik denk lekker meezingen in de auto naar, volgens mij vorig jaar was dat, ben ik met een paar meiden naar Zeeland gegaan, hadden we een afspeellijst gemaakt en die zat er natuurlijk ook in. Ze hebben ook een film gemaakt, hè? De Spice Girls. En toen dacht ik, nou, ik vind de muziek wel leuk, ik ga naar de film van de Spice Girls. Ik kan me nog heel goed herinneren, ik zat namelijk daar volgens mij als enige man, tussen allemaal dames in, ja. En dan voel je toch heel ongemakkelijk. Maar goed, ik heb hem gezien. Het duurde anderhalf uur. Was op zich best een aardige film. Maar dat is mijn herinnering aan The Spice Girls. Oh, de film heb ik niet eens gezien. Ik wist niet eens dat er een film van was. Ja, The Spice Girls kijk ik natuurlijk wel. Maar dat was ook eigenlijk voor mijn tijd. Dat heb ik niet echt specifiek meegemaakt. Ja, geen specifieke herinnering aan. Ja, dan moet ik vooral aan mijn dochter denken. Die vond het helemaal geweldig toen de tijd. En dan denk ik ook meteen terug aan Las Vegas tijd, want toen had ik een bedrijf in het land gehad, dat heette Las Vegas. En dat waren prachtige tijden die ik nooit had willen missen. Eigenlijk denk ik dan als eerste gewoon aan feestjes en dat ik met vriendinnen gewoon uit volle borst meezing op dat nummer. Dat is echt, ik zou niet echt een concrete herinnering of zo eraan kunnen verbinden, maar ik weet gewoon dat het heel vaak met uitgaan of op feestjes zeg maar gedraaid wordt. En ja goed, dan is het gewoon superleuk om mee te zingen natuurlijk. Dus dat is, ja, ik heb niet echt één herinnering meer, gewoon partying is gewoon mijn associatie daarmee. Ja.